Wij hebben potjes gemaakt voor de mensen hier. Nee, niet zomaar potjes. Het zijn windlichten, gemaakt door kinderen van kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen. Nou, het zijn voor de ouderen een beetje potjes, zodat ze zich gezelliger voelen of zo. Ja. Eigenlijk om ze gewoon blij te maken, of ze te helpen. Het is een jaarlijks terugkerend initiatief van kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen in samenwerking met Vrienden van Zorgzaam. Tijdens het project leren kinderen over eenzaamheid en werd er dus volop geknutseld. En dat konden de kinderen wel waarderen. Ja hoor, het was heel leuk om te doen. Ook moeilijk? Half. Wat was er moeilijk aan dan? Ja, Ja, die glitters vielen er alsmaar af. ja, die glitters die vallen steeds maar af en dat is het Ja, irritant. als het dan nog niet droog is, dus... Nee, het ging wel. En waren ze er blij mee? Zeker. Ja, ze waren er heel blij mee. Ik denk het ook, want ze zeiden allemaal dankjewel. Ze vonden het wel leuk. Dus ja. En zijn de bewoners er eigenlijk zelf ook wel blij mee? Ja, ik ben de premie van die kinderen. Hebben ze hun best gedaan? Ja, echt wel mooi. Krijgt hij een mooi plekje op de kamer? Ja, zeker weten. Gelukkig zijn de kinderen met die reactie ook weer blij. Ja, heel trots.